Ja, ik vind het wel heel bijzonder. Ik had er zelf nog nooit eerder gezien. En ja, dat is wel iets aparts. Ja. Ja. De afmeester van de familie en de buren hadden iets gezien en die zei, ach, hey, nou, dat had ik nog nooit eerder gezien. Dan wil je dat graag zien of zo. Je wordt nieuwsgierig, wil je gaan. Ja, dit is hem nou. Ik heb wel zien, er zitten 4 bloemen aan. Wat zeg ik? 6. Daarachter zit nog 1. En in totaal, als ze alle hier in bloei staan, dan wint er 11 bloemen aan 1 stille. Ja, ik had het zelf nog nooit eerder gezien en had ik het aan de familie vertellen en aan Björn, dan zei ik van, wow, dat is iets heel apart. Dus heel boel als leen is dit op mijn kop. Ja, dat valt bij mij nou. Ze blowen Net zo gek dan, hè? Ze blowen hier gewoon nuchter onder? Net zo'n gekke vragen stellen, hoor op, jong. En hoe heb je dat nou voor elkaar gekregen? Hoe ik dat van me kregen? Ja, nou ja, allerlei verschillende manieren. We hadden pitten gekregen en we hadden chocoladeplantjes gekregen. Nou ja, champignonenmest erin en ja. Champignonenmest? Champignonenmest, ja. Ja. En nou hopen op oren je wessen mooi? Nou, dat is heel vallend hier bij mij, hè. Maar wil we met champignonenmest erop? Nou ja, dat bloed er wel in zitten, dus ja. Waar het oude kanon voor de laatste maal dit seizoen zal worden afgevuurd. Net stenen, er even heen. Zeg het verder, zegt het woord. Goeie. Goeiedag. Wat ben je horen, man? Nou, ik ben het onderop van Joen het kanon zitten weer, hè, wel eerste Joen. Het is Joen het einde van het seizoen weer. Dus omdat hij hier in Kleert altijd een lichtjesavond. Oké. Dus jij bent omroeper? Ja. Krijg ja. ik. Ja, je bent omroep, maar je bent op een hele andere manier als mij vanzelf weer, hè? Je moet die elektrische dingen erbij hebben, zo wij doen het nog zonder. Ja. Want jouw razend roer, hè? Nou, dat is geen raad, dat is gewoon wat luider praten, hè? Oh ja. Ja, maar als je oefenen, hè? Al die wat oefenen, dan lukt het steeds beter. En hoe oefen je dat dan? Nou, dat is vooral met goede wien dan buiten staan en een geen wien razen, hè? Zo, en dan leert dat wel. Eerst wat les van de stemmen, maar dan weer een burgertje erbij, dan is de stem ik weer goed, ja. Oké. Nou? Dus het is net samen wat? Nee, de meesten denken wel het is samen wat, maar zij is niet. Dus komt 8 uur naar de molen, waar het oude kanon zal worden afgevuurd. Want hoe is het bij jou thuis? Nou, Raas jou dan niks? nee, dan ben je natuurlijk wat rustiger aan. Dat zou ik niet goed weten, want als je dan maar een week weg moet of maar een paar dagen, dan heb je wel eerst, hè? Oh, ja. Dus dat moet niet. Je moet er wel, de stem moet wel goed bloeien vanzelf, hè? Of zei er weer een poliep op natuurlijk, hè? Nou, daar heb ik geen les van. Ik snap niet hoe die zangers dat hebben. Die doen ik naar mijn microfoon en alles. En ze hebben alle en mijn poliep met alles. Ik heb er nog geen les van hand en ik doe het nog al jaren 20 jaar. Dus, dus wat dat betreft dan hier ik poliep met hem. Maar ja, ik zat ook klapje. Mooi een heks, hè? Ik weet het niet. Nou, dus dat moet altijd maar even zijn. En wat vind je nou leuk aan het werk? Nou, zo, ik werk in een hobby. Maar het is heel leuk. Je ziet altijd meestal zijn de simmers. Je bent hoofdzakelijk simmers bezig. Ik doe een soort rondwandelingen. Maar al die meesten die hebben altijd een soort plezier. Die komen met plezier hier in het Kleert. En je hebt ik wel. Hier in het Kleert schijnt altijd de zon. Dan zeg ik wel eens de rest. Hier moet je altijd wijzen, want hier hebben we geen regenwater. Oh ja. Het is hier weer droog. Ja, je moet niet erboven zijn, want het is droog. Ja.
Maar ik probeerde de zin even te zieken, maar dat slagen Nee, maar die komt er jongen bij. Oh, Die zo. komt jongen bij. Oh, zo. Achter de wolken schijnt de zon, dus we moeten maar op aan. Nou. Ja. Ja. Ja, ook heel mooi verteld. Ja, maar je moet wat optimistisch blijven. Nee? Daarom heb ik de paraplu bij me, want joh, als ik hem niet bij me heb, dan krijg ik wetter. En dan heb ik hem bij me en dan bloedt het droog. Hé? Je bent een wiesman. Ja, nou, ik heb meestal wel gelijk. Piet Paulus, maar die zit er wel naast de laatste dagen. Hè, maar ik heb er altijd wel aardig vreten, jongens, dat is altijd niet geleerd. We hebben nog nooit in al die jaren wanneer hier dat we het kanon nou zitten hebben we op vreten, jongen, om 8 uur en dan nooit rijden met de hand. En dat komt omdat jou de paraplu mooi hebt. Dat zou maar gooien.